Beste kijkers van Omroep ZWL, wij zijn op dit moment in Porky en Bess. En hier start straks de 11e editie van het wielercafé van Leven de Koers. En wij gaan kijken welke gasten ze uitgenodigd hebben. Want er is een speciaal thema. Dat thema is Double Pink. Ik heb hier bij me staan Arno Aubry. En Arno, je bent voorzitter van Leven de Koers. Vertel eens, wat is Leven de Koers? Ja, dat klopt. Ik ben voorzitter van Leven de Koers. Wij zijn een vriendenclub van 4 mensen die wieleravonden organiseert. Hier in Porky en Bess voor de 11e editie. En af en toe worden we ook gevraagd voor andere evenementen, zoals het WK in Hulst. Daar hebben we ook een wieleravond voor gedaan in de Nullaerts. Daar heb je ook nog iets meer gedaan, hè, dan alleen de wieleravond? Dat klopt. We hebben nog een expositie gehad in het museum van de Hulst. Van half oktober tot 2 februari, tot na het WK. En dat is heel goed bezocht, moet ik zeggen. Ja, dat klopt. Dat hebben we gezien. Nou is het zo, nou hebben jullie deze vanavond is het de 11e keer dat je het organiseert, maar je hebt ook een thema gekoppeld. Ja, klopt. Maar je zoekt ieder jaar een thema uit en aan de hand daarvan kijken we wie er het beste in past en wat financieel haalbaar is, want dat is ook natuurlijk een belangrijk iets. En dit jaar is dat Double Pink, dus we hebben 2 ex-Giro-winnaars op het podium. Nu zijn we natuurlijk benieuwd wie dat zijn, hè? Ja, Annemiek van Vleuten bij de dames en Tom Dumoulin bij de mannen. Kon niet missen. Nee, ja, dat klopt. Ja, dat zijn Tom is de enige bij de mannen en Annemiek natuurlijk niet de enige bij de vrouwen, maar wel 4-voudige Giro-winnaar. Dus. Ja. Nou, in ieder geval, ik wens je heel veel succes met de voorbereidingen. Ook voor deze avond zullen we een mooie avond tegemoet gaan en succes. Dankjewel en jullie ook veel plezier vanavond. Komt in orde. Ik heb hier bij me Annemiek van Vleuten. En Annemiek, we zijn hier bij Leven de Koers. En Leven de Koers hebben ze dit jaar een thema, Double Pink. Wat zegt dat jou? Nou ja, voor mij heb ik 4 keer de Giro gewonnen. Maar 2 keer 2 laten we er dan van maken. En natuurlijk ook Tom Dumoulin, die ook de Giro gewonnen heeft. Ik denk dat ze dat zullen bedoelen. Ja, dat denk ik ook. Dus samen inderdaad beide Giro-winnaar. En het is heel leuk om samen met hier te zijn. Samen met Tom. Beide, 1 jaartje ben ik na hem gestopt. Maar daardoor ook best wel nog wat contact. Beide recent gestopt. Ik heb hier bij me Tom Dumoulin. Tom, ik heb begrepen dat jij Leo van Vliet gaat vervangen binnenkort. Ja, Leo gaat de aanstaande Amstel Gold Race nog als koersdirecteur doen. Maar dat wordt zijn laatste. En daarna ga ik hem inderdaad vervangen. Ga je dit jaar ook al meelopen bij hem? Ja, absoluut. Ja. Dus de aanstaande editie loop ik volledig mee. Ga ik mee de auto in. Ga ik hopelijk heel veel van Leo leren. En vanaf het volgende jaar is het dan mijn taak. Ik ben benieuwd, heb je ook al dingen die je zegt van goh, dat wil ik anders zien of dat wil ik toch aanpassen? Of zeg je van nou, ik laat het even op zijn beloop en ik kijk wel? Nou, er staat al een fantastisch evenement. Leo heeft schitterend uitgebouwd de afgelopen 30 jaar dat hij het heeft gedaan. En er staat gewoon een van de grootste klassiekers van de internationale wielerkalender. Het is echt een gevestigde waarde geworden. Dus daar ga ik zeker niet te veel aan willen veranderen. Nu is het zo, je hebt hier heel veel wedstrijden gewonnen en heel veel mooie prijzen behaald. Maar wat is voor jou nou eigenlijk de mooiste? Ja, ik word dit wel eens vaker gevraagd, maar ik vind het eigenlijk een onmogelijke keuze. Voor de entertainment, voor de mensen thuis zou ik zeggen mijn wereldtitel in Wollongong. Waar ik in de laatste kilometer aanviel met een gebroken elleboog. Eigenlijk helemaal niet de beste was die dag. Maar net het juiste moment koos en daar een geweldige aanval in zette in de laatste kilometer. Maar voor mij persoonlijk misschien knapper was de prestatie dat ik wereldkampioen werd met een 105 kilometer solo in 2019. Maar ja, dat was voor de tv kijken oersaai. Wat ga jij jonge renners nu meegeven? Je hebt natuurlijk een heel stuk ervaring, maar wat zou jonge renners nu mee willen geven? Ik denk dat het voor jonge renners heel belangrijk is om zich altijd te realiseren waar ze graag naartoe willen. Wat ze graag willen bereiken en wat hun doelen zijn. En daar de juiste keuzes in maken wat het beste is voor de renner zelf. En dat kan best wel eens tegengesteld zijn aan
wat bijvoorbeeld een ploeg of een sponsor of weet ik veel wie wilt. Maar ik denk dat het altijd heel belangrijk is voor iedere renner, maar zeker voor jongere renners, om dicht bij zichzelf te blijven. Hoe denk jij eigenlijk over de wielerontwikkeling van de vrouwen in deze sport? In 2008 ben ik begonnen, waren wij nog helemaal niet op tv. En dat is eigenlijk echt een doorbraak gekomen sinds 2017, dat we steeds meer op tv zijn geweest. En waar nu het eigenlijk gewoon niet meer ondenkbaar is dat er gewoon van onze wedstrijd niet op tv is. En dat is gewoon super. Het is mooi dat de vrouwensport echt aan het groeien is en ook steeds competitiever wordt. In de breedte groeit, ook doordat eigenlijk alle vrouwen in de World Tour nou een salaris krijgen. Dus ik ben begonnen ooit met €100 per maand. Nou, daar is nu echt geen sprake meer van. Het is echt een professionele sport geworden. Je vertelde net over je boek. Je bent een boek aan het schrijven over je carrière. En wanneer komt het uit? Ja, in de laatste week van mei, in de week van 26 mei, gaat het boek uitkomen. Het is voor mij best wel een mooi project geweest. Eigenlijk om ook gewoon 1 keer even terug te kijken op je carrière. Waar ik altijd maar doorging en eigenlijk nooit de tijd had om even op de rem te trappen en even terug te kijken. Ben ik nu echt ook weer even in de archieven gegaan. Even in de mailtjes gaan kijken van hoe beleefde ik de sport eigenlijk aan de beginjaren van mijn carrière. En dat is wel heel waardevol geweest. Mooi voor de lezer, maar ook voor jezelf dus, hè? Ja, voor beide. Het gevolg is dat er een boek van gaat komen waar iedereen van hopelijk van mee mag genieten. Maar voor mij persoonlijk is het al wel redelijk geslaagd nu. Want naast die mooie carrière heb je ook nog andere dingen die je actief doet in de sport, hè? Ja, nou heel veel. Ik ben nog steeds enorm betrokken in de wielrennerij op alle mogelijke manieren. En daarnaast vind ik het heerlijk om een stukje te gaan hardlopen. Maar fiets ik ook nog best wel veel. Dus ik ben altijd een sportieve jongen geweest, vroeger al. En dat zal ik waarschijnlijk altijd blijven. Oké, hartelijk bedankt voor dit interview. Graag gedaan. Je bent nu ook performance manager bij Phoenix de Koning. Wat wil jij nou die jonge meiden meegeven? Ja, ik ben inderdaad performance mentor noemen ze het. Bij Phoenix Premier Tech dit jaar. Ik probeer erg met de vrouwen mee te denken. Als ze ergens tegenaan lopen, of vanuit mijn rol als ervaringsdeskundige met hen mee te denken, hoe kunnen ze het beste uit zichzelf halen. En dat kan voor elke renner anders zijn. Maar ik vind het enorm leuk en inspirerend ook om eens te verplaatsen in de renners. En te kijken van waar lopen ze tegenaan. Heb ik daar soms misschien ook al eens iets van meegemaakt in mijn 18-jarige carrière? Vaak wel. En dan zie je soms ook gewoon de opluchting bij renners ontstaan van dat ik dat ook mee heb gemaakt en hoe ik daarmee omging. En dan merk je net dat het gewoon fijn is voor hen om vanuit ervaring gewoon even te sparren samen. En hen te helpen om soms blokkades weg te nemen. Of zo gewoon gerust te stellen of vertrouwen te geven. En zo te helpen naar een betere prestatie. Een hele mooie functie, denk ik. Ja, voor mezelf en voor de renners. Dus echt een win-win situatie. Ook heel mooi om daar me nu in te gooien na mijn carrière. Ben je nu zelf ook nog actief aan het sporten? Ja, ik krijg soms wel eens de vraag, ook vandaag weer, van hoe vaak train je nog? Nou, dan zeg ik altijd, ik train niet meer, maar ik fiets nog wel regelmatig. Ik probeer zeker wel 1 à 2 keer per week op de fiets te zitten. En zeker als het weer wat lekkerder weer gaat worden. Maar goed, ook moeder net geworden van een 5 maand oud zoontje. Dus het fietsen staat zeker niet meer op de eerste plaats. Maar ik vind het nog steeds heel erg leuk om te doen. En zeker met vrienden. Maar alleen met lekker weer en ook niet meer alleen. Nou, in ieder geval hartstikke fijn en heel veel succes met je mentorschap. Dankjewel. Arno, je hebt verteld dat je nog heel veel meer dingen doet. Wat doe je nog allemaal meer? Goh, nou, wat wil ik zeggen? Vorig jaar zijn we natuurlijk begonnen in februari met onze eigen wieleravond hier. Dan het museum erbij, dan de avond voor het WK. En heel veel wielerwedstrijden, cyclocrosswedstrijden bezoeken doen we. En ja, mijn grote hobby is het verzamelen van shirts eigenlijk. Dus ik heb er nu meer dan 1100. Maar ik dacht dat die collectie die erachter ging, maar het zijn er dus heel veel meer. Ja, dat is maar een heel klein deeltje. Ik heb er 1100 in totaal. Ja. Oh, dat was wel mooi om een keer te komen kijken. Ik denk dat we dat eens een keer gaan doen. Want ik heb ook meegekregen dat ook iemand van jullie bidons verzamelt. Hè? Dat is Johan, onze penningmeester Johan, die verzamelt bidonnetjes voornamelijk. Ja. Ga je nog wat doen met die shirts? Of is het gewoon een collectie en je zegt van nou, ze hangen er of ga je het ook nog een keer mee exposeren? Dat zou wel heel mooi zijn om er een keer mee te exposeren. Maar ja, de 1100 shirts die hangen niet zomaar even weg. Maar als er iemand een mooie grote zaal heeft en een idee, altijd welkom om dat een keer te spuien. Nou, je weet bij deze een oproep, hè? Ja, prima, doen we. Ja hoor. Oké, succes. Oké, dankjewel.